ik gang er altijd heen met pijn in de buik. Altijd zenuwachtig. Nou, en dat wil ik mezelf net onderdoen. Het liep het mij verschrikkelijk als je om wat voor reden dan ik net van je eigen band zwaar je kennen. Maar waar bepaalt dat? En wat gebeurt er dan? En wat vindt het band er zelfs van? In deze aflevering praat ik met jeugdbeschermer Ron en hij is juist op bezoek bij Nikan. En Nikan is 16. Waar zorgt het voor een veilig leven? In deze serie van Binnenuit zorg ik bij het Regiecentrum Bescherming en Veiligheid. Hier werk je 250 mensen om de veiligheid van 10.000 gezinnen. Jeugdbescherming en reclassering en veilig thuis. En dat is ingewikkeld werk, meestentijds onder dwang. Terugpakken bij dilemma's voor elk baan, elke volwassene in een onveilige situatie. Hoe werkt dat? Hoi Nikan, hoi Ron. Hoi. En dit is? Miep. Miep. Wat een enthousiasteling. Ja, hallo. Ja. Luistert hij goed naar jou, Nikan? Nee. Nee. Oh, nou gaat de camera. Nou ja, Nee, het gaat goed, het gaat goed. Als het heel emotioneel is bijvoorbeeld, dit dan naar die taal. Maar het is echt een oude hoer is het. Maar Ron, dus dit is eigenlijk niet werk. Ja, het Moet is, moetie. ja, ik vind het altijd heel prettig om de kinderen in een vertrouwde omgeving te bezoeken. En samen gewoon iets leuks te gaan doen. En dat kan nu heerlijk met Miep. Wij zijn allebei gek van Miep. Goed zo. Nou ja, mijn ouders die konden net goed op me passen, helaas. Dus ik ben toen ik 4 ben ik geplaatst, dus al 4 lien. Dit is voor mij heel normaal natuurlijk, want ik wen je al 4. Ik kan mezelf net voorstellen dat ik bij mijn eigen ouders wen. Dat is voor mij heel normaal. Dit plak. Ja. Dus zou ik Beppe? Ja, en Heid. Beppe en Heid, oké. Nou ja, soms ik wil spaken, maar ik wil eens ben. Het is gewoon een situatie. En wat maakt het als die hier thuis viel, Nikan? Het is me thuis gewoon. Het is wend en het is heel gezellig altijd. Ik heb hele leuke mensen om me heen. Ja, daarom viel het als thuis. Nou, Nikan, wat hij vertelde, is al 11 jaar woont hij hier. Dat begint altijd met een ondertoezichtstelling. En wie bepaalt dat? Dat is, dan zijn er meldingen van onveiligheid geweest. En dan gaat de Raad van de Kinderbescherming een onderzoek starten. En vervolgens wordt er dan door de rechter, de kinderrechter, uitgesproken een ondertoezichtstelling. En wat houdt dat in? Een ondertoezichtstelling is dat er een jeugdbeschermer of een gezinsvoogd, noemen we het dan, samen met de ouders gaat kijken van hoe kunnen we dit kind beschermen in zijn eigen omgeving. In het gezin komt hulp, maar de situatie verbetert net. En dan krijg je ook dat je voortdurend met je team en met je gedragswetenschapper overleg gaat van wat gaan we doen. En we willen het goed genoeg voor deze jongen krijgen dat hij een goede ontwikkeling heeft. En dat was thuis niet haalbaar doordat het toch onveilig bleef. En dat het nodig was om opnieuw naar de rechter te gaan en te vragen om een uithuisplaatsing. Dan komt er in dit pleeggezin. Ik weet toen iemand die net van mezelf opkwam. Dus toen ik op het verdedigingspad kwam en we dus mentaal en lichamelijk een stuk sterker. Ik had leerd ook weer verdedigen koer. En de meesten om me heen wisten dat natuurlijk. Dus nou ja, die gang me net met plegen en zo. En ik weer een heel orenjongen. Heel lied eigenlijk. Net per se qua lengte, maar ik gewoon, kon net van mezelf opkomen. Is scruten een goed woord? Wat verlegen, wat timide? Ja. En ik laken altijd om mensen die, ze sloegen me bijvoorbeeld, dan laak ik erom. Ik wist net wat verhouding ik houden moest. En hoe is dat nou? Dat ga ik nou net meer. Als ze me slaan, dan sla ik ze weer om. Kleer. Het is beter in grens hoe je en bewaken. Ja. Dat heb je zelf gemaakt, ja. jongen. Geweldig. Ook al vakjes en zo moest ik perfect van mezelf hoor. Maar... Ja, dan begrijp je dat dat bij jou moet. Nou, even kijken hoor.
laat ze even uit. Ik pak die koningin wel, hoor. Ja, dat is meer waard dan... heel dom, heel dom. Nikan is uit huis pleetst. Er wordt dan altijd zo'n de mogelijkheden om waarom te kunnen naar de eigen ouders. Dan kijk je naar het toekomstperspectief. En dan hebben we het over een aanvaardbaar termijn. Dus als je zegt van nou, dit kan nog jaren duren voordat ouders het op de rit hebben, dan vraag je dus een voogdijmaatregel aan. Dat is bij Nikan niet gebeurd. En bij Nikan is dat het geval geweest. Ja. Ik begin net op details zien, ik verwacht ik mijn privacy, maar dan ben er wel echt dingen onder de hand. Dan heet het wel echt hoe veiligheid. Ja, de basis van ons werk is dat wij natuurlijk kijken naar de veiligheid van het kind en het kind willen beschermen, zodat het kind zich heel goed kan ontwikkelen. En veiligheid is fysiek, mentaal, emotioneel. Ja, dat kan je zien ook als verwaarlozing, als mishandeling kan het zijn, huiselijk geweld zit daarin. Er kunnen heel veel factoren zijn waarin een kind zich niet kan ontwikkelen vanwege het gemis aan de basisbehoeften en de veiligheid. Dus is nou op de HAVO, Ja. maar waar is het wijkaam? Toen ik 4 weer kwam ik van het speciaal onderwijs. En mijn beppe zei dit jonkie keer volle meer. Dus toen ik zo weer ben ik naar de basisschool gegaan. Hele grote stap. Uiteindelijk, toen door de jaren heen heb ik heel veel ontwikkeling maken. En uiteindelijk in groep 8 hier ik juf Erika heb me heel wat geholpen met begrijp het lezen, spelling, heel veel normale tekstbegrip zoals van Nederlands. En dat had me uiteindelijk van ongeveer kader/TL naar HAVO, VWO niveau gebracht. En kist dat nou goed wel? Ja, ik ga goede cijfers, hele lieve meisjes in, goede maten. Ja. En zo is het ooit nog contact willen met die ouders? Ja, dat lijkt erom hoe het alles rent. Ik heb nog goed met squallen en dat wil ik zo horen. Want ik gang er altijd heen met pijn in de buik. Altijd zenuwachtig. Nou, en dat wil ik mezelf net onderwaan. Het zijn ook een aantal omgangen met zowel vader als moeder niet prettig verlopen. En ik heb Nikan in het begin nog, want ik begeleidde hem in de omgangen. Ik heb hem in het begin gepusht, totdat hij een bepaalde leeftijd had waarvan ik vind, nu heb jij ook een leeftijd dat je heel duidelijk kan maken waarom niet. En is dit een keuzemoment voor je? Toen hebben we dat ook met ouders besproken, met Nikan erbij. Dus de ouders wisten ook, dit is de keuze van Nikan. En toen hebben we het contact gestopt. Ron had de ouders nou op de hichte. Ik had hij de mogelijkheid iepen om letter alsnog dat contact met ouders te herstellen. Er ben ik ervan dat de ouders het afwitten litten. Ik heb bijvoorbeeld ouders die dan omgang hadden met hun kinderen, maar dan kwamen de kinderen bij ons op kantoor en kwamen ouders niet opdagen. En als je dat 2 of 3 keer hebt gedaan, is zo'n kind heel erg teleurgesteld. En dan zeg je, ja, voor dit kind is het vervelend dat ze zich eerst helemaal enthousiast maakt. Ik ga mijn moeder of mijn vader zien. En dan komen ze op kantoor en dan komt vader of moeder niet opdagen. En dan doe je ter bescherming van het kind, zeg je, nou, dan doen we geen omgang meer. Nee. Hoe zwier is die werk? Ja, soms heel zwaar en soms is het ook heel mooi werk. Dan heb ik een week niks na de kerstvakantie. Ik denk dat ieder mens zoekend is in het leven. En soms zijn de verleidingen te groot, waardoor je keuzes hebt gemaakt. En soms kan het ook zijn dat het generatie op generatie verkeerde keuzes zijn gemaakt, waardoor iemand niet anders kan. En wat dan vervelend is dat zo'n kind daar de dupe van dreigt te worden, van keuzes die ouders maken. En of dat nou bewust is of onbewust, of dat ouders in situaties terechtkomen, het kan natuurlijk ook. Kijk naar deze situatie, mensen zitten op elkaars lip. Corona bedoel je nou? Ja, ontstaan veel meer ruzies. Mensen raken hun baan kwijt. Dus er zijn heel veel factoren waardoor mensen anders reageren en waardoor zij ook met de jeugdbescherming te maken krijgen, omdat er problemen ook met de kinderen voortkomen. Ja, en hoe gaat het thuis? Ja, thuis gaat het alles goed. Lekker rustig. Waarom ook alles goed? Ja, met mij gaat het hartstikke lekker, Ja, joh. Voor mij is het heel fijn om te zien dat als ik iets doe voor een kind, dat het goed is. Dat het kind het prettig vindt. Ik viel het als, buiten dat mijn voogd is het ik gewoon een maat. Ik kan gewoon bellen als ik hem nodig ga. Heel grappig had het, maar ook al heel leuk.
Maar het altijd heel gezellig. Ja, het viel ik in mijn maat. Komt op mijn jeetje, dat is net normaal volgens mij. Dat viel voor mij heel speciaal. Ja. Dus zien we beide gewoon goed en leuk open. Ja, heel blier. Ja, Ja. toch word je wel vaak bij haar wezen, maar omdat ze vaak in de war weer en Sakura dat gewonnen had.